Hoe is het? Goed. Koos beter. Het koos beter. Ja. Hoe bedoelt je? Wat koos er allemaal beter? Wat zit er aan doen, Ruby? Ja, we hadden weer de M&M's gezien op de raam. Maar we hadden net even contact gehad via de deurbel en ze zeiden dat het gewoon een aardigheidje was en verder niks. Ja, dat hebben ze al jaren. Hey, nou heb je je hebt een shirtje aan met Beautiful Moments, maar die twee krukken, dat is geen Beautiful Moment volgens mijn geval. Nee, dat is vorige week geopereerd geworden. Dus. Wat scheelt eraan? En een tumor van de hak afgehaald. Daar heb ik een stuk van de hak afgekregen. Oh, hier. Ja. Ja. Dat heb ik eigenlijk nog nooit gehuurd. Immers een tumor aan de hak heet. Ik heb al 2 tenen af van een tumor. Maar wel goed aardig, dat moet ik erbij zeggen. Gelukkig. Ja, goed aardig. En 2 tenen af en dezelfde voet? Nee, 2 tenen heb ik aan de linkervoet. En nu heb ik aan de hak, heb ik toch een stuk hak afgekregen. Dus ik maak niet erop lopen, niet erop steunen. Maar ja, ik ben nog een paar keer gevallen met die dingen. Ja. Dus Geen Maar- pretje. Is het de bedoeling dat je dadelijk wel weer zonder krukken kunt lopen? Ja. ja, dat is de bedoeling. Ja. En heb ik machines Hebben aan de 6 passation. hebben 6 weken pas. Maar ja, dat is het probleem niet. Als ik dan niet allemaal weer kan. Nu komende maandag Dus- druk. Van loopgips enkele. Dus afwachten. Dan nog eens 4 weken, 5 weken loopgips. Kijken ze. Denken een brace of anders therapie. Dus ik ga Ja. te beginnen. Maar ja, als een brace nog moet, ook 4 weken. Dus dan zitten ze al op december, eind december hè. Ja. Ja. We zijn dan nog prins en prinses van dit jaar, dus Ja. we moeten nog Klein aftreien. vereniging, ja. De Kramersvereniging de Eik. Niet de grote vereniging is de Zwaartjeboulders. De kleine vereniging is de Eik. Hé, maar dat is leuk. Ja, ja. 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 Want normaal gesproken of wanneer ziet je goed geropen? 27 januari afgelopen. Ja. Oké, dus dan heb je eigenlijk al einde carnaval heb je meegemaakt. Ja. En wanneer moet je, werd je dan ook in januari weer uitgezwaaid? 19 januari treien weer af als Ja, prins en 19 januari. prinses. Ja. Nou ja, dan gaan we er vanuit, voorzichtig. Ik ben Dat je dan weer positief een beetje- en ik blijf positief. Ja. Dus. Hé, maar wie was dat? Een prins en prinses te zien? Geweldig, Ja? Ja. geweldig. Ja. Verkeerd daar waren, joh. Want we zouden eigenlijk al voor de corona prins en prinses waren. Ja, dan heb ik 3 jaar dat kleed in de kast. En het ging maar niet en het ging maar niet. Ja, afgelopen januari is het eindelijk dan zover gekomen. Paste het nog? Ja, ja, gelukkig Het wel. paste gelukkig nog. Ja, ja. Ja. Hé, maar heb je binnen toevallig geen foto staan of zo? Ja. Ja, Waar zijn die, hè? Kijk, Deze. dan kletsen we even door. Dan giet, wat ziet je van elkaar? man en vrouw. Ja, je kan toch ook vriend en vriendin zien? Ja, sowieso. We zijn man en vrouw. Ja, hoe lang ziet je al getrouwd? Nu de 27e 10 jaar. Kijk. Ja. En wanneer heb je elkaar leren kennen? Ik weet niet of dat... 2 Dat februari zie je het. 2013. Ja? Gatscheindag. Gatscheindag. Oh, zo. Kijk, Ja? alsjeblieft. Ja. Ja. Ja? Dat is, Ja, het is echt even met te maken. Zwaar, maar heel leuk voor met te maken. Zwoer in de zin van veel aansproken. Ja. Ja, Ja, waar ziet je zo al geweest? ja we zijn hier overal geweest. We zijn foto's gaan maken in Limburg, Kasteel Limburg. Limburg, Kasteel Limburg. Wordt gezet worden. Ja, en dan hebben we een hele leuke, een hele leuke carnavalsgroep. We zijn met 27 man op 28. Nee, veel. Is dat dan van de Eik of is dat ook eigen carnavalsgroep? Nee, nee. Nee, het is van de Eik. Carnaval- Carnavalsvereniging de Eik. Oké.
Gewoon En de dat leenkeuren dus. dat gaat eigenlijk heen door de ganse buurt. Oké? Ja. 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 We hadden vorig jaar hadden ze ook alles versierd hier en dat was gewoon geweldig. Ja. Ja. En het uitroepen, is dat ook een verrassing? Ja, Ja. ja, voor iedereen. Hè. Dus, Op hier hebben we daar, dat is ons home. de opper en... Al door. Ja, Ja. dat is Barbara ons Zeelke. Barbara Zeelke, dat is ons home. En En hij is van Beek. Wat hadden ze gedaan als verrassing? Komen ze ons ophalen met lampionnen en ik weet niet, omdat de licht opstoot van Beek. ja, ligt op toch. Oh, hey, nog een bootse opper. Leuk uur. Ja, Ja, echt wel leuk. echt Wel echt prachtig. leuk gemaakt. Nou, helemaal. En ja, het is voor iedereen. Dat is de man van, Ja, je kunt net toes, ik heb net toegestoken. Maar, Oh, van de M&M's. ja, van de ja. M&M's. Maar ja, het is gewoon een verrassing voor iedereen. Hè. Logisch. De Wat, opper werd het. wat was nou het moeiste wat je meegemaakt hebt? De optocht. De optocht en het uitroepen Maar het uitroep op zich. op zich. Ja. Was het moeilijk om het geheim te houden? Want het heeft even geduurd. Het is verdomd moeilijk Ja, geweest. gewoon moeilijk geweest. Ja. Ja, Ook wel. het is echt verdomd moeilijk Nu weet ik geweest. ook, hoe zit een prins Hult van een stad Gelijn of wie hier de grote prins van de Zwaanteborg ter wil. Dus ja, normaal. Augustus, september, dan wordt er over ik al afspraak gemaakt. Hey, we ze daar nooit geholpen. Ja. Dat geen auto. Ja. Moeilijk. Hey, en welke optocht ziet je mij geweest? Van Lindenheuvel. Leedjubel. Wat denk je vanzelf? Is dat een leuke optocht? Echt wel. Ja, een grote optocht. Ja. Groot, groot. Ja, dus echt wel. Heet wie Gelijn zelf. hè. Nee, En niet het geleden. Maar gewoon, ja, leuke optocht. Van alles. Hoeveel optochtnummers had je ze ongeveer? Wow, dat weet ik niet. 30, denk ik, 34. 30, 30, 34, denk ik. Met groepen en alles, wat ze waren. Dus van. En zo ga je dan aan het einde Ja, op een prinsenwagen? ja. Hoe chic is dat? Ja, Prachtig. echt wel. Oude oproer geregeld via een kennis van Urmend. En daar houden we nog een wagen over zetten. Want dan, ik trek de kar ernaast zetten. Ik heb maar gehoord zetten met betalen zetten ernaast. Oh, heel leuk. We waren wel Ja, echt geweldig. Nou fantastisch. ja, over kaart trekken gesproken. Je hebt de kar ook moeten trekken. Ze zei net van behuurlijk vermoeiend. Wie heb jij het beleefd? Op een gegeven moment naar de vaste loven ook bij wijze van spreken dood en begraven? Of had je nog energie over? Het is niet meer zo vroeger. Hè. Dus, lig ik heerlijk, ging van Brugge, ging van Donders, pakken wij beginnen. Hè? En de week erop zonder zoetzeeën. Hè. Ja, probeer ze dan. En het morgens ging zo werken en dan zag de baas van als het geet. En jongen, moet je gerust, als het geet, dan kom ik vandaag ook even afhouden. Ja, dan wordt het niet, maar nu, nee, moest het anders. Ja, dus dronken pilsje wel, heb je gemaakt. Maar betekent dat op die in bed? Nee, dat niet. Nee, dat niet. Dat lukt niet. Dat lukt niet. Kijk, deze moet je met gewoon van. Dus alles met uitroepen en alles, waar op een gegeven moment tegenover. Ja, zeg maar, feliciteren, een beetje komt toch leuk feliciteren en dan geen recept, maar voor het 12:30. Ja, dan zei ze op een gegeven moment ook met kapot en dag. Maar ja, buiten is bed, je bent met tante pilsje bier en dan is het 2:30. Oh, 2:30. Oh ja. En mijn verheug me op naar Limburg foto's maken net. Wie laat? 9:30. Oh. Dat was eigenlijk een beetje gelijk. Maar is goed, ik heb het leuk ervaren. Hè? Wauw. Prima. Nou het iedere prins en prinses het eigen recept om de dagen op te starten gedurende de vastelovensperiode. Ja. Wat was ook een goede basis voor een dag met de carnaval? Paracetamol. Dat zeg ik heerlijk. Hoi. Dat zeg ik heerlijk. Dat was een dag meestal met. Ja. En denk er ook van, ja, is misschien verkeerd, maar denk er al veel dat ik ging slapen. Pak er maar twee, dat ze tenminste mooie vreugde is, wel kopje. En dat holp wel gelukkig. En bij jeugd? Ik drink geen alcohol. Nee. Zelf. Alleen als ik op vakantie ben, dan heb ik eens een cocktailtje. Maar zo drink ik geen alcohol. Oké. Wat was de laatste vakantie met de tweeën? Remagen. Remagen. Afgelopen augustus. Afgelopen augustus. Dat was Nog een Remagen. Remagen. Dat is in Duitsland. Ja, Mikalle. we Ja. gaan altijd naar En Duitsland. Bon. En waarom Remagen? We zijn er al een paar keer geweest en het is toch super. Heel mooi. Heel goed verzorgd hotel. Hotel Rijn in. En dan gaan we Die likste. altijd. Hoe stichtste is iets hier. Hebben ze er een. Prachtig. En daar heb je ook die film toch van. De bruggen van Remagen. Die bruggen van Remagen. Hetzelfde als de brug van Arnhem. De slag om Arnhem. En dat is daar ook gebeurd.
En dat Moet is je zo. maken. Dat is heel mooi. Dat Ah, is ja. zo een stukje brug wat nog over is. En ik hoor wat met die zware schoonzuster, maar ja, die vrouw die weet ze, hè. En dan gaat je een weekje. Ja, De wet, wij executeer die vandaag. Maar die vrouw die weet ze, ja, die moet naar de bon winkelen. Kan hè? Winkelen. Ja. En dan gaat ze winkelen en wat doet je dan? terras terras, zitten. Op het terras. Trasbaar, maar doet dat weer, hè. Dan krijg je niet mee de winkel in. Jo, hè. Oh jawel, de winkelt geer. Winkelen Kijk. weer. Maar ja, als we met z'n tweeën kunnen gaan, dan... Ja. Ja, ja. Nou, wat kind ze ik nog meer wensen als een man die hier mij winkelt? Nee, het deed alles. Het is echt van allemaal tattoos. Hey, ik heb de foto gezien om door een ringsje te halen. Dank je. Dat is wel leuk te kijken als ik nog Ja. een programma. Is dat zo overal, hè? Ja, nou zit je er zelf Hoe in. zit ik er zelf?